Het was in juli. Langs de straten een paardenman te vlucht reed, door de zonne met een vaandel dat zijn plooien opensmeet. Het zot gebabbel van den bijaar bamde, en rond een torentop droeien bende duiven schroefwijs in den blauwe hemel op. Ginder, met zijn krijsend snaartuig, zat een kreupele vedelaar voor een herberg op een ton in het lommer van een kriekelaar. Al het volk in dichte drommen danste zingend om en sprong dat het zand met dikke wolken langs den boom te zwemmen hong. En de peerdeman van verre door het stof en door het geschreeuw zwoei zijn gele vaandel weg en weer met een zwarte leeuw.